Mensen die graag op een tablet gaan werken, mensen die graag op een laptop willen gaan werken, die daarvoor het redelijk onbekend allemaal vonden en wat meer know-how willen opdoen, die kunnen ook naar een Biep komen. Ja. Ja. Nou begreep ik even niet. Nee. Dus inderdaad, mensen die wat meer know-how willen hebben van een Biep, van een computer, et cetera, die kunnen ook naar de Biep komen. Ja. Ja, eerlijk gezegd... Maakt niet uit. Dus wil je wat meer vaardigheden op je tablet? Ja, natuurlijk. En op je laptop, jouw pc, noem maar op, dan kun je daarvoor ook naar de Biep komen. Ja, inderdaad. Ja, in die zin. We hebben het eerder al gehad over de schroom, dat je wel moet in deze tijd. Hè? Vaak de echtgenotes waarvan de echtgenoot is overleden, die zitten met de handen in het haar. Die willen ook, ja, ze moeten hè, eigenlijk. Ze moeten, ja, online. Hè? Niet alleen maar voor een appje te sturen, niet alleen maar voor een mailtje te sturen, maar ook voor de bankzaken, de wat zwaardere dingen. Ja, energiezaken. Ja, en daar lopen ze dus nu dan tegenaan, waarmee jullie dan die mensen gaan helpen. Ja, in eerste instantie, is dat niet onze opzet. Wij zijn er voor de digitale vaardigheden. En de praktische vragen die dan bij de mensen opkomen, als die kort zijn, dan kunnen we daarop ingaan. Maar in principe is daar een andere gelegenheid voor. Mm-hmm. Dat is namelijk het spreekuur. Het spreekuur, dat heet eerst digitale overheid, informatiepunt. Mm-hmm. En in Reuver is dat uitgebreid tot informatiepunt Bezel. Waarbij de gemeente, de Stichting Synthese, andere vrijwilligersorganisaties en de bibliotheek samen vrijwilligers leveren voor een spreekuur waar mensen voor allerlei zaken waar ze mee vastzitten kunnen komen. Mm-hmm. De cursus, de basiscursus, hè? Klik en tik. Klik en tik. Klik en tik. Wanneer men die bij jullie gehad heeft, hoe ver kan men daar verder mee vooruit? Er zijn binnen de cursus hebben we vervolgcursussen. Mm-hmm. Maar hoe dat je die allemaal hebt gehad, Ja. het internet op, of samen het web op. Als je dat hebt gehad, dan is het in principe voor ons afgelopen. Zoals wij dat aanbieden. En dan kunnen we weer plaats maken voor andere mensen, want we hebben ook nog een wachtlijst. Ja, en we hadden het voor de pauze er al over. Mensen die op DigiD willen, hè, of dan ook weer moeten. Komen ze daar ook mee weg dan, met jullie opleiding? Met DigiD? Ja. Nee. Daar hebben we een aparte cursus voor. Mm-hmm. En die cursus die heet DigiSterker. Die hebben we in het voorjaar een keer gegeven. En nu het komende voorjaar wordt die weer opnieuw opgezet. En dat is gewoon een 4 morgens komen dan de mensen bij elkaar. En dan gaan we samen oefenen met de DigiD-code. Hoe we daarmee om moeten gaan. Het eerst aanvragen als we het nog niet hebben. En daarna het gebruik ervan. En het voorzichtig gebruik ervan. Dus bijvoorbeeld bij de gemeente aanmelden. Bij een verzekering iets opvragen. Mm-hmm. Bij de SVB-bank iets opvragen enzovoort. Ja. Dus daar hebben we een aparte cursus voor. We hebben het steeds over de ouderen. Maar ik kan me ook voorstellen dat jongere mensen nog moeite daarmee hebben. Of de kneepjes van dingen nog even willen leren. Of is het toch over het algemeen wat het oudere publiek? Ja, het oudere publiek. En we hebben... als je wat jongeren hebt, dan zijn het meestal anderstaligen. Ja. Die zijn wat jonger. Maar de normale mensen de normale bezetting van onze groepen, dat zijn dus wat ouderen, ja. De bekendheid, hoe geven jullie dat aan het publiek? Dat jullie dit doen? Nou, er is een informatiecampagne geweest bij de opstart. Maar inmiddels, het zal wel erg links en rechts wel eens bekendgemaakt worden. Maar inmiddels draaien wij voornamelijk op horen zeggen. Mm-hmm. Dat mensen tevreden zijn en dan
een Ja, ja. zus of een of vriendin. De tippen. mond-tot-mond reclame. Ja, de mond-tot-mond reclame. Aha, op die manier. Nou, ik dank je wel. Ik dank u wel, meneer Krens, voor de aanwezigheid, voor de lunch. Ja. En we zijn heel wat wijzer geworden en ik hoop zeker de luisteraar. Dat hoop ik ook. Ja.